deze game is echt insane. Dit is dus zeg maar zo'n trivia spelshow dat er wordt gevraagd... Hey, waar ligt de Atlantische Oceaan? En dan, oh yeah, dat fout. En dan met een beetje comedy erbij. Smash eventjes op die like. Ik praat al veel te lang. Vandaag gaan we ons brein kraken. Elke like is één breincel. We drukken maar gewoon op play. De spelshow is al bezig, joh. Oh, kijk dit. Er staat gewoon een banaan op het podium. Wat is dit? Dit is een levende banaan. We kunnen hier zo te zien dus van alles kopen. Dit voelt een beetje als zo'n scam Roblox game. Oh, we kunnen gewoon op join drukken. Oh ja, daar zijn we. Hier, hoppa, we gaan meteen in de spelshow. Oké, we moeten een categorie kiezen. Ik heb niet kunnen lezen, meneer de banaan. Oké, we gaan het over sport hebben. Hey, there are sportfans. Nou, er zijn de sportfans. That's right, I did it. Are you kidding me? Who do you think you are? I am! Hij gaat gewoon ineens random schreeuwen. Hij krijgt ineens een paniekaanval. Perfecte score in bowlen. 100. Dat is 100. Dat is 100. Dat moet 100 zijn. Dat is niet 100. Serieus? 300? Huh? Heb ik al die tijd verkeerd gebold? Choose a category. It's lit, fam. Ja, we gaan voor de Gen Z coole categorie. Hier ben ik goed in, mensen. The question is, who wrote the famous play Hamlet? Oké, wie heeft Hamlet geschreven? William Shakespeare, dat is de enige naam die ik daarvan ken. Dat is echt dikke onzin volgens mij. Oké, dat is geen dikke onzin. Had ik hem nou als enige goed? Ik ben een William Shakespeare fan, mensen. Oké, go ahead, use your device's input method. Je mag dus om... Wow, wat gebeurt daar? Je mag niet zomaar op het podium opspringen, joh. Ik ben niet mijn brein aan het kraken, aan het concentreren. Anywho... Which of the following states would I not be hopping into in that scenario? Wat? Oh, volgens mij moet je degene kiezen die in het midden ligt. Ik ken deze niet, dus het zal vast die zijn. Wat is dat gezicht? Oh, ik heb hem ook goed. Wat? Hoe kan dat nou weer? Dat is niet in zijn staat. Oké, vandaar. Ik dacht al. Studio security. Oh, dit is de beveiliging. Dat is natuurlijk een donut. I think you've got a thing going on here. Ik weet niet wat hij nog meer zei. De banaan wordt gezocht door de politie. Oké, sorry. Ga alsjeblieft door. Oké, de presentator is een crimineel, blijkbaar. Nou, de trollface gaat nu een categorie kiezen. Weersport. Deze game is geweldig, mensen. Is het nou Walter White met een anime-kapsel en... Hoe heet die in Nederlands? Die Squidward, die Octo op zijn shirt? We plan on having a lucky member from the audience try to sink a half-court shot. For a fabulous prize. Oh nee, het gaat over basketbal. Daar weet ik echt niks over. Half-court shot worth? Half court. 3. Dat is 3. Dat is een 3-pointer, of niet? Dat is het enige wat ik weet van basketbal. Gewoon die woorden. 3-pointer. Of is het 4? Heb ik hem goed? Oh, hier. Er is een heel publiek. Wat leuk. Ik heb hem fout. Wat? Yes! Het is een 3-pointer. Let's go. Jong mensen, ik ga basketballer worden. Michael Jordan, I am coming for you. Voor de eerste keer in deze game is het jouw beurt. Waarom zei hij dat niet bij mij? Waarom erkent hij mijn positie niet zo? Deze categorieën zijn zo leuk. Dit is zo'n aparte Roblox game. Ik doe het normaal nooit op mijn kanaal, maar ik vind het echt geweldig. Ik vind het oprecht zo leuk gewoon. Oké, prepare for takeoff. Oh ja, hij heeft vliegtuigen en zo gekozen. Hij heeft dus auto's, vliegtuigen, treinen categorie gekozen. De banaan trok net een raar gezicht. Als je de volgende vraag goed beantwoordt, dan kan je... Cabbage and the cheap kind too. Yo, als je deze vraag goed beantwoordt, dan krijg je een prijs. Een kropsla. Ik weet echt niks van treinen. Dat is jammer, waarom ging het nou niet over vliegtuigen? Rook uit de bodem? Dat is stoom ten eerste. Dat is stoom. Yes, ik heb sla gewonnen, mensen. Ik heb hem goed. Normaal hoe een vraag werkt, is dat het een beetje allemaal dezelfde antwoorden zijn. Maar dit waren allemaal compleet andere antwoorden. Is dat nou een stukje popcorn? It's lit, fam. Amazing space. Oh, we kunnen het dus over de ruimte, over wat is het woord. Deze categorie slaat ook echt nergens op. Oké, it's about to get lit up in here. Oh, dat doet hij weer zo. Die animatie is zo leuk. Oké, hij wil over de Verenigde Staten praten. Hoezo, it staat er niet talking about the lowlands. States. One of my old directors once told me that I needed to have more chutzpah. That chutzpah is what stars are Hutspot? Made of. But I don't think that's quite right. I think stars are mostly made up of one of the four fundamental states of matter. Which one is it?
sterren zijn solide? Oh nee, maar nu ga ik twijfelen. Tuurlijk zijn ze solide. Ik kan zeg maar niet door de zon. Dat is onzin. Plasma is het ook niet. Kom op, ik heb hem toch goed. Wat? Dat kan echt niet, hè. 5 HAVO. Ik weet niet zoveel van de ruimte, oké. Dat hebben we niet echt gehad op school. Maar ik schaam me wel een beetje met mijn beta vakkenpakket. Oh nee. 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 Hij doet het bekende bananendansje. Oh, dit is zo grappig, joh. Iemand heeft gewonnen. Het boeit me niks dat ik heb verloren. Dit was geweldig. Oké, kunnen we weer een nieuw potje? Dit is echt geweldig. Dit is misschien wel de beste Roblox game die ik ooit heb gespeeld. Oh, en hier alle gasten die lopen ook weg. En ze babbelen een beetje na. Hier ziet ze zo'n beetje zo. Hey, hoe vond je de show? En ze gaan allemaal weg. Nou, dat is echt leuk. Wat ik niet helemaal snap is dat de kwaliteit van het spel heel hoog is tijdens de show. Maar buiten de show is de kwaliteit echt shit. Je hebt overal van dit soort scammy Robux dingen. Wat je ook ziet bij zo'n regenboog tycoon. Zo'n standaard scammy tycoon. We kunnen wel iets kopen. Hier, we kunnen een deze kopen. En we kunnen een egelbuzzer kopen. Een egeltoeter. Ik heb echt geen idee wat dat doet. Maar we hebben nu wel een ander podium en het ziet er best wel flex uit. Oh ja, hier, deze mensen gaan nu ook weg. Oh nee, ze komen weer naar binnen. Oh, wat leuk. Hier, en dan zijn ze een beetje aan het babbelen. Oh, en hier staan alle camera's. En daar zit die babybanaan. Oh, en hier zit de grote banaan op zijn bananentelefoon. Oh, dit is toch leuk, mensen. Ik vind het zo sick. Oké, nou, we kunnen joinen, mensen. De spelshow gaat weer van start. Oh, it's a shovelware's brain. Oh, hij zat nog niet klaar. Stel je voor, je kijkt een tv-programma, zo'n talkshow. De presentator zit nog op zijn telefoon iets op te zoeken of zo. Oh, en hij valt ook. Oh, nee. Oh, ik dacht even dat hij dood was. Ik dacht even dat de presentator was gesneuveld aan het begin van de show. Dat zou zielig zijn. I'm contractually obligated. Wat stond er nog meer? Gaat hij ineens moeilijke woorden gebruiken, hoor, die banaan? Hij heeft een groot brein. Nou, een categorie. Rekenen. Big laundry. En ruimte. Ah, natuurlijk kiest hij ruimte. Oké, wat is de vraag? Mensen, er staat een hoop op het spel. Als we deze vraag goed hebben, krijgen wij een banaanvormige tv. Je hebt helemaal gelijk. Dit moet ik hebben. Well, that leaves only one question. Which star color is the hottest? Dat weet ik niet. De heetste ster is rood, toch? Maar ik denk toch ook wit. Het is rood. Oh, nee. Oh, hij is niet blij. Hij is niet blij. Ja, het is wel blauw, omdat in zo'n supernova-explosie, wanneer een ster explodeert, wordt hij blauw. Maar ik dacht dat gebeurt pas wanneer die explodeert. En daarvoor is die rood. Of wit. Ik mag een categorie kiezen. Science rules. Science rules. Oké, nou, ik ben hartstikke benieuwd. Even mijn scheikunde kennis. You jumped up into the air and didn't come back down. You just kind of hung there, mid-air. Moet even opletten, mensen. In this instance, which of Newton's laws did you break? Nee! Nee, die weet ik niet uit mijn hoofd. Ja, laws of... Nee, ja, oké, die is makkelijk. Newton's wet van insanity. Natuurlijk bestaat die niet. Dit was gewoon... Je moest gewoon degene kiezen die het meest logisch klonk. Oké, nou, je kiest weer sport. Ik weet niet waarom zoveel mensen sport kiezen. Misschien is het gewoon omdat ik sport niet zo leuk vind. En de rest van de wereld wel. Oh, de banaan is aan het trainen voor gouden medaille. Voor een gouden medaille in elke Olympische sport. Which of the following is fencing? Fencing. Fencing. Daar heb ik nog nooit van gehoord, dus het moet hem wel zijn. Wat is fencing voor sport? En daar stond roeien, cricket. Nee, cricket. Het is cricket. Ja, natuurlijk niet. Dat is echt een mega teamsport. Olympische Spelen is een beetje, zeg maar, alleen. Ah, dat is dom. Ja, dat is dom. Je denkt er snel na, want het werkt een beetje net zoals Kahoot of zo. Dat degene die het eerste antwoordt, die krijgt de meeste punten. Nou, jij bent ook voor het eerst vrienden met Alex. Staat een beetje met een derpy gezicht. Kies alsjeblieft de bovenste. What's the word? Oh, deze hebben we nog niet gehad. Wat is het woord? Antonym of the word arbitrary. Antonym. Wat is een antonym? Arbitrary. Nee, it's logical of niet. Ik weet niet. Ja, dat is tegenovergesteld. Ja, logical. Sorry mensen, ik weet niet wat antonym is of zo. Dat zijn een beetje van die woorden die je alleen weet als je zeg maar als Engels je moedertaal is. Dat kan je wel weten, maar dat leer je niet zo snel. Als je Nederlands bent, dan leer je gewoon Engels. Maar je leert niet de woorden voor de woorden. Snap je wat ik bedoel? Dus dat is moeilijk. Ik kon niet op tijd opzoeken. Wat?
Dit is toch de beste Roblox game? Als dit niet jouw favoriete Roblox game is, what are you doing? We moeten over de bowlingballen springen. Ik pak het muntje. Wat doet hij het goed? Hij mist de ene laatste flipping bowlingbal. Kom op, man. Ik werd te greedy. Heb ik nu geen prijs? Oh, nee. Ik kan door. Nee, ik heb nog een leven. Ik heb nog een leven. Oké, ik weet niet hoe lang ik hier voor de tijd heb. Banaan. Ja, ik heb het gehaald. Ik moest echt zwetten. Kijk zijn gezicht. Hij is echt geschrokken. Hij is flabbergasted dat ik het heb gehaald. I'm out of here. Ik weet niet hoe lang je hier voor de tijd hebt, want de spelshow die is nu gewoon ook op pauze gezet. Ik volgde daar helemaal niks van. De banaan werd ineens gepakt door een dikke bal. Toen gingen we ineens in 16-bit. Toen speelden we ineens een spel en toen was het voorbij. En het boeide helemaal niks. Dat is allemaal voor niks. Hé, hey, zij is echt goed, die met die katten daar links. Waarom gaat het ineens over mieren? Ja, picknicken en mieren, dat is echt verschrikkelijk. Dat is waarom ik nooit picknick. Het idee is leuk. Hoeveel mieren zijn er op de planeet? Dit is gewoon het grootste getal kiezen, maar ik weet niet welk het grootste getal is. Als ik hem goed heb, heb ik hem heel goed. Nee. 20 kwadriljoen. Oké, dan heb ik toch iets te hoog. Nee, ik dacht, je moet gewoon weten welk het hoogste getal is. Nou, ik mag kiezen. Monumenten, nonsens. Wat zijn dit voor categorieën? We weten niet hoe je hier komt, maar nonsens, non sequitur. Is dat Frans of zo? Ga niet in soundstage 7 wanneer er niemand is. Dat was het volgens mij. En je moet zeggen noted of puntje, puntje, puntje. Wat? Oké, ja, ik heb op zich op de categorie nonsens gedrukt. Dus dat was te verwachten. Maar het was toch niet helemaal wat ik had verwacht. Wat gebeurt er nou? In which form is water considered a gas? Dat is wel logisch. Waarom antwoord ik zo laat? Maar toen vergat ik van, joh, dit is gewoon een spel wat gespeeld kan worden door iedereen. Dus het is best wel simpel, zeg maar. IJs of zo, dat is geen gas. Ik dacht er iets te moeilijk over na. Wat een categorie is letterlijk de developer van het spel. Ik vraag me nog steeds af wat Big Laundry is. Gaan we het dan hebben gewoon over witwas of zo? I don't know. What does that mean? Oké, de banaan weet ook niet wat het betekent. Dan weet ik dat ik goed zit. Dat het niet aan mij ligt. Oké, dus more screen time. From ancient Rome. What is it called? Wat? Ik heb geen idee. Is het een tunic? Nee. Als het een tunic is, dan ga ik huilen. Ik heb gegokt. Het is sowieso een tunic. Een toga, hoe weet jij dat? Jij moet de antwoorden al weten, dat kan niet. Geschiedenis is gewoon niet zo'n leuk vak, sorry. Sorry dat ik jullie vak roast. Oh, er is een boze boomer. Een boze boomer in het publiek. Hij heeft nog niet gelachen. En het stoort hem. Hij heeft een kaartje gekocht. Oh jeetje, kijk hoe iedereen hem aankijkt. Oh, hij lacht nu wel. Hij moest lachen. Ik zei het net ook al. Ja, nu kan hij niks meer zeggen. Ik ben weer niet aan het opletten. Het is zo moeilijk om te praten en op te letten. Als je deze kan beantwoorden, dan krijg je een speciale bonusprijs. Oké, dit is dus geen bonusprijs, maar een speciale. When you display this skillfully carved, finely painted, handmade wooden boy. Het is op zich wel een van de betere prijzen tot nu toe, want hier zit oprecht nog wat liefde in. Het hiervoor was gewoon shit. Een scam TV, een kropsla. Hier zit liefde in. Dit kan ik wel waarderen. I've learned recently about the hypothetical eventual heat death of the universe. And I'm really freaking out here, man. How long do we have? A year, a week, a day? You gotta tell me, so I can stop freaking out. Is het linksboven? Oké, ik heb hem goed. Yes. Yes, ik heb de houten kabouter. 7.1 keer 10 tot de macht, 106. Over zoveel jaar gaan we dood. Zet het in je agenda. Oké, de categorie is dus... Oh, het gaat over vliegtuigen. Fuselage is dat middelste deel. Ik vind het echt leuk hoe dit is ingesproken. Ik moest even alle antwoorden voor de zekerheid lezen. Ik heb die van rechtsonder niet gelezen. Die was te lang. Oké, de grand prize. Wat krijg ik met... Dit is ziek. Dit is ziek toch? Dit is een dikke tent. Ik ga gewoon naar huis. Nee, maar ik heb niet helemaal... Oké, ja.
Let's go. Nou, ik heb dus een huis gewonnen. Dat gebeurt niet zo vaak bij spelshows. Je wint wel een auto of zo, dat soort dingen. Ik ben zojuist de eerste persoon ooit die een huis heeft gekregen. Door middel van een spelshow. Echt. Wauw. Smash eventjes op die like. Ik weet niet, ik ben zo fan van deze game. Sorry, ik zie jullie bij de volgende video. Later.